We staan hier bij de nieuwe bushalte Petit Paris bij IJsendijke. En er is een hele geschiedenis aan vooraf gegaan. Wie bent u en kunt u daar iets over vertellen? Ik ben Duncan Willemsen. Ik ben de voorzitter van de dorpsraad van IJsendijke. En het verhaal is heel erg lang, maar ik zal het proberen redelijk kort te houden. Destijds, toen de nieuwe plannen gemaakt werden voor de nieuwe N61, voorzag de vorige dorpsraad, of tenminste de leden die toen in de dorpsraad zaten, dat het dorp wel erg snel voorbij gereden zou worden. Dus toen hebben ze gevochten eigenlijk tot aan de Raad van State voor een tweede rotonde. Zoals jullie nu ook wel gezien hebben, die is er nooit gekomen. Maar een van de afspraken die toen gemaakt was, was dat de bus door het dorp zou blijven gaan. Omdat het een dienst was die we toch graag in de kern wilden houden. Maar jaren gingen voorbij en de concessie voor de bus moest opnieuw uitgedeeld worden. En toen is er miscommunicatie geweest, waardoor dat verschillende buspartijen wel of niet wisten van de afspraken. En daardoor is die eigenlijk langs de rand van het dorp komen liggen. Er was hier toen een tijdelijke halte, omdat er ook werkzaamheden waren in het dorp. En sindsdien is dat eigenlijk niet meer aangepast. Er is dus een busroute vastgesteld met die nieuwe concessie, waarbij de bus niet door het dorp gaat. Jullie hebben er wel alles aan gedaan om het voor elkaar te krijgen dat het wel zou gebeuren. Ja, hartstikke veel. Er zijn heel veel vergaderingen geweest met de provincie, met de gemeente. We zijn zelfs tot in de Tweede Kamer geweest bij de Provinciale Staten. En eigenlijk was het antwoord eigenlijk vrijwel altijd hetzelfde. Ja, kunnen we niet meer aan beginnen. Afspraak is niet geldig. Of ja, eigenlijk geen oplossingen in ieder geval. Behalve de bus die blijft waar dat die nu is. Wat vinden schoolkinderen ervan en wat vinden oudere mensen ervan? Wat ze ervan vinden, ja, ik denk dat ze liever een bushalte hadden gehad die dichterbij was. Maar voor schoolkinderen, denk ik, die zijn jong, die kunnen heus nog wel een klein stukje ernaartoe fietsen. Zeker nu de voorzieningen ook gewoon goed zijn, denk ik niet dat dat het probleem is. Het is eerder voor de oudere mensen die echt een heel eind moeten lopen. Daar is het gewoon niet praktisch voor. Nu zegt de provincie wel, daar zijn andere oplossingen voor. Zoals een belbus of extra vervoer. Maar we hadden het liever anders gezien. De bushalte zoals die nu uitgevoerd is, zijn jullie daar wel tevreden mee? Jazeker, dat is wel een flink pluspunt. De eerste schetsen voor de nieuwe bushalte, of voor deze bushalte dan, waren eigenlijk nog best wel wat sumier. Toen is er een bijeenkomst geweest met de provincie in het Mauritshof, waar ook best veel inwoners van IJsendijke naartoe zijn gekomen. En toen zijn er nog hartstikke veel goede ideeën gekomen, zoals een grotere fietsenstalling, een groter bushokje, dat bijvoorbeeld het fietspad nog iets veranderd moest worden, omdat het dan praktischer was. Dat er een zebrapad kwam voor mensen die wat slechter te been waren, dat die rustig konden oversteken. En natuurlijk hebben we zelf altijd aangedrongen om de Eiffeltoren dicht bij de bushalte te zetten. Nu staat er dus nog een ongebruikte bushalte in het dorp. Wat gebeurt daarmee? Er zijn 3 ongebruikte bushaltes in het dorp eigenlijk. Eén daarvan is al ingericht. Dat is nu een mini-biep geworden. Al een tijdje. En de andere 2, daar proberen we iets voor te bedenken. Tenminste, suggesties zijn nog welkom. Oké, bedankt voor het interview. Graag gedaan. Iets meer dan een jaar geleden stonden we bij een andere bushalte in de kern nog. Hè? En hebben de mini-biep werd toen geopend. Dus die heeft ook weer de functie gehad. En ik heb alles, ja, in feite geen verkeer en vervoer in mijn portefeuille. Maar ik ben eigenlijk al vanaf 2010 toch min of meer betrokken bij IJsendijke. En dat had met name te maken met de plannen dus voor de aanleg van de N61. Nou, ik weet hoe hard er gevochten is inderdaad voor de tweede rotonde. En soms zit er wel eens wat cynisme in. Wij waren als college een paar maanden geleden in Draaibrug. En daar werd heel netjes gezegd toen door Theo Buizen. Van kijk eens, die zei IJsendijke heeft 1 rotonde. Die zei maar wij hebben als Draaibrug 3 rotondes en een bushalte in de kern. Nou, ja, daar zie je hoe verschillend dat kan zijn natuurlijk. Hè. En dan ik dacht zo'n beetje van nou, dat had voor IJsendijke misschien nog beter geweest. Hè, dan en een extra rotonde minimaal en een bushalte in de kern. Maar goed, het is er niet van gekomen. En ik weet, en Duncan heeft er ook al aan gerefereerd, hoeveel energie
erin gestoken is in feite om toch te bereiken datgene wat jullie wilden. Dat lukte niet. Ik kan me ook nog herinneren een dorpsraadbijeenkomst waar toen Mark van der Vijver afscheid nam als voorzitter. En toen werd er op een gegeven moment gevraagd van laten we nu maar berusten in het feit dat er geen bushalte meer komt in de kern. Maar laten we dan nu alle energie, tijd en moeite stoppen om te zorgen dat je in ieder geval buiten de kern een goede, mooie, adequate bushalte hebt waar iedereen tevreden over kan zijn. En ik denk dat ja, de inspanning die jullie gepleegd hebben, ook als dorpsraad, maar denk ik volgens mij als hele kern hoor, dat het toch geleid heeft tot een volwaardige bushalte. Met alle voorzieningen waar misschien andere kernen weer jaloers op kunnen zijn. Maar die hebben dan misschien nog een bushalte in de kern. En ik ben heel blij. En zonder op mijn borst te kloppen, maar daar heb ik me wel intern nog even druk om gemaakt. Is inderdaad te zorgen dat er een goede verlichte pad is vanuit de kern naar hier toe. Want ik kan me voorstellen als je ouder, ik heb het zelf een paar jaar geleden gedaan. Toen was die bushalte nog in de oude staat. En ik heb toen bewust vanuit de kern naar hier gelopen. En ik ben ja, inmiddels wel 65, maar in ieder geval nog jong en vitaal. Maar ik kan me voorstellen als je wat ouder nog bent en je moet dan inderdaad in het donker vanuit de kern naar de bushalte of terug. Maar ook dat je kinderen hebt bijvoorbeeld, die ook zeker in de winter van school komen. En dan inderdaad in het donker naar de kern moeten. Nou, ik vond dat ongepast en ik ben blij dat er toch nog geluisterd is. Dus ik weet niet of het inderdaad een lantaarnpalen geworden zijn zoals jullie dat wilden. En jullie wilden wat meer authenticiteit, natuurlijk wat meer nostalgie nog en al. Ook hier trouwens voor, hè? Want jullie hadden al gedacht dat je daar een mooie smeedijzeren bushalte voor maken. Maar ja, af en toe moet je de sferen laten, Duncan. En blij zijn met datgene wat toch bereikt is. Nogmaals complimenten. En ik hoop ja, dat in ieder geval de functie blijft houden. Waar jullie gewoon als kern recht op hebben. En ja, veel succes. En ik zou zeggen... doorgaan jullie als dorpsraad, want er komen ongetwijfeld nog andere uitdagingen op jullie pad. Hopelijk iets minder zwaar dan deze, maar ik hoop het wel, ja. Ik ga je zo feliciteren ermee. En namens dingen allemaal hier, hè. Dus... Moet wel zeggen. Nou, ik vind het een mooie bushalte geworden. Wat een groot voordeel is, wat je ook kunt zien, dat de fietsen hier mooi overdekt en droog kunnen staan. En ja, dat iedereen op een veilige manier er naartoe kan lopen met een goede oversteekplaats. Wat ook mooi is gedaan is dat de fietsen, zeg maar, die zijn ook, het fietspad is omgelegd zodat het ook veel veiliger is. Eerst moest de bus 2 keer de fietspaden kruisen en dat hoeft nu niet meer door deze omlegging. Dus ja, ik denk dat het goed geslaagd is en ik vind de naam ook leuk, hè? Petit Paris, IJsendijken Petit Paris. Dat is toch ook wel iets unieks dat je een eigen naam hebt voor je bushalte in het dorp. Dus u bent wel tevreden met deze oplossing? Ja, met de locatie iets minder, want we hadden liever de bus door het dorp gehad. Maar zoals het nu is uitgevoerd hier is het echt prima. Alles is netjes gedaan en op een leuke manier. De Eiffeltoren die er nu staat, de eigen naam van de bushalte, ja, dat is toch wel leuk. En de fietsen kunnen nu ook op slot gezet worden? Dat klopt, ja. Dat was ook een probleem, want er zijn hier best wel fietsen gestolen toen het tijdelijke bushalte was. Maar nu heeft elke fietsenplek ruimte om hem aan een slot te zetten. Dus hij hoeft nu niet meer gestolen te worden. Dank u wel voor uw reactie. Graag gedaan.